jongens en vamkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Als Cornelia even naar de supermarkt is, liet ze haar telefoon op de tafel liggen. Nou, maaien wij daar eens net mijn watje, dat weet wij ook wel. Maar ja, hij lijkt er maar. Tomke mandje altijd bleer, Tomke meiding krullend heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Tomke en de telefoon. Cornelia komt de kamer in. Ze doet de beurs met Jilt en een briefje in de boekenbuk. Ik ga naar de supermarkt, Tomke. Wat je maar lekker vetter met de Lego-trein. Ik ben zo weer om. Krijgen we dan een koekje, Cornelia? Ik mij wel 2 koekjes. Nou, had je hem leef binnen, krijg je hem aan elk een koekje met chocolade erop. Ja, lekker. Lekker! Cornelia heeft de kamer uit. Oh, de kant Romke, je komt de trein aan. Wat is dat, Tomke? Waar spelen daar een veske? Komt van de tafel. Zo even Sjen. Romke en Tomke klimmen op een stoel. Wat een raar ding, Tomke. Tjoe, het hipt op de tafel heen en weer. Ik ben bang voor dat ding. Dat is een raar ding, Romke. Dat is de telefoon van Cornelia. Een mobieltje heet dat. Wacht, zal ik hem even pakken? Nee, doe ik komen. Ah, ze bieten mij. Romke kroept benauwd onder de tafel. Tomke pakt de telefoon. Inien houdt erop van trillen. Ze jaren het veske ook niet meer. Kom maar, Romke. De telefoon doet niet, harkje maar. Hij is heel stil. Dochter echt niet. Hij doet weer niet. Was de telefoon ook even vasthouden? Heel voorzichtig neemt Romke de mobiele in de voorpoorten. Wat staan er een brotte cijfers op? Waar ben je niet voor? Weet ik net. Maar Cornelia truwt altijd op cijfers. En dan begint ze te praten met de mem van Janne Joe, of met de dokter, of met juf Klaske. Zullen we met Janne Joe praten, Tomke? Ik trouw wel op een knapjes. Ja, en dan praat ik wel. Tik, tik, tik door de poortjes van Romke op een mobiele telefoon. Mas de telefoonsje in het eer horen, Romke. Jest al wat? Stop, telefoonding. Ik kan alleen maar kuut, kuut, kuut. Janne Joe is er net. Zal ik nog een keer? Tik, tik, tik door de wijsvinger van Tomke op knopjes. Ja, dit gaat goed. Op dit knopje staat een grien telefoontje. Kan ik wel even op truwen. Jest er wat, Tomke? Sst. Ik heb van... Tuut. Tuut. Mij bakker Bauma. Wat kan ik van jou doen? Hé? Binnen jou Janne Joe? Janne Joe? Nee, ik ben net Janne Joe. Ik ben bakker Bauma. Wil je wat bestellen? Het is Janne Joe net, Romke. Het is bakker Bauma. Bakker Bauma van die lekkere koekjes. Ja, hallo. En die lekkere taart. Ben je er nog? Als die aan de telefoon. Wat ik jou nog wel of net wat brengen? Willen wij wat bestellen, Romke? Ja. Bestel maar een poeder lekkere koekjes, Tomke. Nee. Laat maar een hele grote taart brengen. Ja, hallo. Ben je er nog? Kunnen jou dadelijk een hele grote taart brengen? Ja. Ja, bij Cornelia haar huis. Dag, bakker. Doeg, bakker. Tomke doet de telefoon weer uit. Na je skofke Ja.
giet de doorbellen. Tomke doet de deur iepen. Op een stoepen stiet bakker Bauma. Hoi, Maar een hele grote doze. hier weer de taart al. Is Cornelia er net? Nee, Cornelia is even naar de winkel. Nou ja, dan zit ze wel in de winkel, betel je denk. Nou, hoi. En voort is de bakker weer. Heel voorzichtig tilt Tomke de deksel van de doos op. Ja? Oh, wat een prachtige taart. Mijn slagremmen en sucalaties. Het wette rent Romke uit de bek. Ik wil een heel red stik, Tomke. Ineen giet de door van de kamer iepen. En daar stiet Cornelia. Huh? Ze wiest naar de grote taart. Hoe komt die taart hier? Die heb ik net kocht. Dat er wij die, Cornelia. Maar de telefoon. Huh? Ja, en Tomke die trilde op de knopjes en op het kriene telefoontje en hoe... Er praat een bakker Bauma in de telefoon. En toen had je mijn taart besteld? Ja, door de telefoon. Mag ik nou een stukje taart, Cornelia? Toen krijgt taart op die hoenekant, Romke. En Tomke krijgt taart op zijn broek. Oh jee. Foei, mijn telefoonbroek om taart te bestellen. Dat kan vanzelfs net. Weet je wat? Ik zet die taart in de vriezer. En als het mijn jiddy is, dan hel ik hem er pas weer uit. Nou, Zo. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Voetballen. Voetballen op de televisie, dat is het sponsspul. Als maak je zo'n goal, maar nu stinkt het nog maar 0-0. Ja. Als Pier en Marieke op een dij in de winter uit squallen komen, begint het te snaaien. Dat vindt Bijke wel mooi vanzelfs. Maar dit wordt wel een heel kort verhaal. Hoppa, Romke pakken! Hé? Romke? Pier en Marieke zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Koud. Als Pier en Marieke op een dag in de winter uit squallen komen, begint het krek te snijden. Dikke vlokken waaien haar om eren. In een omsjoch luidt er een mooi pak snieën en is de hele vraat wit. Kom, we hel je de slieden. Hier in het parkje kist mooi sliedje. Ja, machtig! Misschien mij Lies ook wel mij. Die had nog nooit in de sneeuw west. Lies is het liedse zuske van Pier. Pier en Marieke nemen haar wel vaker mee. Meestal in de buggy, maar nu keer ze voor het eerst van haar leven op een sliede. Piersie mem vindt het best. Ze kleidt Lies dik aan en vreegt de baan om goed op haar te passen. Goed oppassen, ja? Bijke de hoen giet ook mee. Die vindt het heerlijk om in de vaske snieën om te vliegen. Misschien kan Bijke de slieden wel loeken. Ja, we binnen vast aan de slieden. Maar daar had de hoen geen nog aan. Lietse Lies is er stil van. Zo mooi vindt ze de witte vrouw om haar heen. Zullen wij sneeuwbollen? Had ik geen zin aan. Bijke wel. Sjö maar. Bijke stoot achter elke sneeuwbal aan die het Pier voortgooit. Ek achter de sneeuwbal aan die het uit de koers rekt en in een viever ploemt. Wat is nou? Bijke, het waan. Het is te koud om nou te zwemmen. Die stomme hoen. Ja, het komt per ongeluk. Het was mijn bedoeling net op. Bijke, kom eruit. Bijke, hier kom maar.
Maar Bijke komt net. Hij zwemt maar terug, hij ziet het om de bal. Maar de sneeuw is oplost in het wetter en hij vindt hem net. Bijke, hier komen. Als er op het lijst alweer bij de wal opklautert, is het ijskoud. Hij stiet te trillen op zijn poten. Oh, wie maakt hem drogrossen? Oh, wat ziek. Ja, maar bij mij. Je, neem je sjaal maar. Maar de sjaal van Marieke rost Pier de hoen zo goed mogelijk droeg. Maar nog altijd stiet het arme dier te skotjen van de kjeld. Doe toch in de sjaal maar om, toch het helpt. Maar die sjaal is te weerd. Ik doe een mink wel om. Oeh, zoet zak er nog wezen. Och, eerme Bijke. Is zo koud, jongen. Maar zie je niet, trilt hij nou? De vacht kan hem wel bevriezen. Hij maakt meer hoor. Maar wat dan? Nios? Wees, die is te grut. Hé, het jasje van Lies. Dat zou hem wel passen, denk ik. Ja, en dan kan Lies Mias wel krijgen. Ja. Als we die vanzelf koud. Ik kan wel in het trui. Ik draad mij wel waar. Oké, Domme. Helpt nou Lies even uit de jas? Dan ros ik Bijke nog een beetje warm. Goed. Kom maar Lies. Eerst de wandjes even uit. Dan nog Pier de jas uit. Goed? Is van Bijke. Bijke is zakkoud, jos wel. Krijg stoom mijn mooie jas om. Doch de handjes maar omheen. Lietse Lies werkt het geweldig mooi. De jas van Pier is haar viersten te grut. Maar Pier rolt de mouwen wat op en teert de jas verder mooi om haar heen. Zak is er wel op een slieder zitten. Nou Bijke nog. Als stoom beet, dan zit ik zien of ik de voorpoorten tot de mouwen krijgen. Ja. Is het? Ja, past precies. Nou, de rits nog dicht. Ja. Doe maar, Bijke. Bravo, hoen. Wees wel lekker warm van. Doe maar, even mij weet je nog. De zit hield hij hier in de rits. Hij bon net verder. Maar ze kent wel. Hij bloedt wel zitten. Hey, het liek het echt nog leuk, hè? Een hoen, mijn jas on. Ja, en een sjaal om. Kom maar, Bijke. We gaan weer om. Maar Lies op een sliede en de hoen aan een riem skarrel je de bij in het parkje weer uit. Het is een wonderlijke optocht die ze op hoes onzet, maar ze komen behouden thuis. In de bijkeuken loeken ze Bijke gauw de jas uit. Die is er net skinner op worden. Als Pier zijn mem om een hoeken komt, zet ze grutte egen op. Wat hij hem nou weer uit heeft. Wat is er bad? Had Lies niet wetterlijn? Nee, Lies net. Bijke. Maar dat is Lies haar jaske. Doeltroviert. Oh, John nou eens wat een binde. Hè, wat is er bad? Bijke had hem even on. Als badjas. Als badjas? Ja. Dat dacht mem toch ek? Als mem uit bad komt. Ja. Je bent een mooie praatjesmakers, maar ik zit mooi met die vieze brod. Hoe krijg ik dit nou weer skin in vredesnaam? Zou je hem dan eerst eens even nooit denken kennen voordat je hem wat doggen? Jawel. Wij wel. Maar Bijke net. Nou. Oh. Nou hoi. Ja. De voetbal. De voetbal. Een voetbal is een bal. Wat kist er met waan? Nou kist er maar die voet. De trap zien. Ja. Voetbal, voetbal, voetbal. Een voetbal is een bal. Voetbal, voetbal, voetbal. De voetbal is een bal. Wat kiest er met waan, met waan, met waan. Dan kiest er maar de voet en hun draagt ze aan. Voetbal, voetbal, voetbal. Wat kiest er met waan?
kist er mooi de voet een leurde trapje aan. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.